We hebben hier nieuwe eikenprocessierups gesignaleerd. Nou, we zijn hier echt bij de eikenprocessierups. Ze lopen nu ook echt in processie. Daaronder het lint, daar beginnen ze al nesten vormen. Dat zie je ook aan die vervellingen. En daar komen ze ook elke keer weer terug. Dus eten ze maar als schemer wordt, gaan ze de kroon in. Dan gaan ze blad eten. En 's morgens, vooral als er een beetje de zon schijnt, dan gaan ze weer terug naar het nest toe. En dan gaan ze ook elke keer vervellen. De eikenprocessierups die vervelt ze in ieder geval 6 keer. En dan gaan ze zich verpoppen en dan worden ze een vlinder. Die verpopping gebeurt ongeveer in juli. En die vervellingen die zijn tot eind juni. En in augustus zal die een vlindertje zijn en gaat hij weer uitvliegen. En dan zal hij weer eitjes gaan afzetten in de andere bomen. Hier zo, er is één boom in ieder geval. En die gaan ze zo in ieder geval opzuigen, dat nest. Het nest is al in het derde of vierde stadium. Dat wil zeggen dat hij al haartjes hebt gevormd. En dat hij nu in ieder geval ongevaarlijk is. De mensen die in ieder geval de nesten verwijderd en die zijn helemaal ingepakt in een pak. Omdat die haartjes zich door de werveling van de wind zich verspreiden. En daardoor nog een gevaar kunnen zijn voor de volksgezondheid. Belangrijk is ook met huisdieren. Kijk, een hond die kan natuurlijk gesnuffelen in zijn nest. Kijk, en die krijgt dezelfde gezondheidsproblemen als de mens. Dus het zijn niet die grote haren die gevaarlijk zijn, maar er zitten hele kleine haartjes tussen. Die hebben dan weer haartjes op de huid. Nou, we staan hier bij een eik. Er zit in ieder geval een nest in de derde fase. Deze wordt opgezogen en die wordt dan in een verbrandingsoven vernietigd. Hij zuigt zeg maar in ieder geval het hele nest weg. En er kunnen nog restanten blijven zitten. Dus iemand die later gaat snoeien, die kan er nog last van hebben van de haren. Want die blijven toch 7 tot 8 jaar nog werkzaam. Ja, ze kunnen overal voorkomen. Hoofdzakelijk door de reflectie van de weg zitten ze aan de warme kant altijd. Omdat het een beetje warm is. En daarom zitten ze aan asfaltwegen. Dat het reflecteert door de zon. Wij hebben overal in Almere maken we nu gebruik van rood-wit lint. Omdat toch iedereen even op geattendeerd moet worden. Dat er eigenlijk een processierups in zit. En als de boom helemaal schoon is, dan wordt dat lint weer verwijderd. Er is sowieso in Almere een verdubbeling. Zeg maar, vorig jaar hadden we enkele bomen hier zo op de Veluwe Dreef. En dat, die komen hoofdzakelijk van een Waterlandse weg af. Want daar is echt een haard waar heel veel eikenprocessierup zit. En die wordt dan via de provincie bestreden. Ze kunnen toch 40 kilometer vliegen, dus ze overbruggen een heel stuk. Dus zo gauw ze uitvliegen, gaan ze toch weer op zoek naar eiken. En dat kan hier in omstreken zijn, maar dat kan ook weer wat verder zijn. Ze kunnen ook voorkomen op andere bomen, maar ja, echt hun voorkeur gaat uit naar eiken. Kijk, en als echt de boom helemaal kaal is, of als er niks meer te eten is, dan, dan gaan ze toch een andere boom eten. De bladeren eten.